Vlaamse volksgenoten, dames en heren en anders geaarde geïnverteerden van de LGBTQX+ obediëntie, heil! Op 11 juli heeft het zogenaamde feest van de Vlaamse gemeenschap plaats. Hoewel er niks te feesten valt wanneer men ziet wat er in 1302 in West-Vlaanderen voor gruwel is geschied. In Brugge sloeg bij nacht en ontij een bende terroristen toe die meer dan 100 politieke tegenstanders op een meedogenloze manier vermoorden. In het Kortrijkse op de Groeningenkouter slachtte een troep ongeregeld tegen alle toen heersende krijgswetten in de Franse ridders die zich in de Vlaamse klei hadden vastgereden en zich overgaven genadeloos af. Voor beide misdaden tegen de menselijkheid zouden de Vlamingen nu door elk internationaal oorlogstribunaal zwaar veroordeeld worden. Maar desondanks blijft Vlaanderen zijn wandaden van 1302 feestelijk vieren. Het feest van de Vlaamse gemeenschap heet deze commemoratieve hoogmis van de haat. Gemeenschap. Nog zo een containerwoord dat zowel een mengelmoes van diverse rassen als het plegen van al dan niet oorbare seksuele handelingen kan betekenen in de eufemistische zin van gemeenschap hebben. Een menselijke partner van beiderlei kunnen of al dan niet met een dier, inzonderheid met een schaap of met een geit als men zich tot het Mohammedanisme bekent. Waarom verving Vlaanderen het exclusieve begrip volk door het inclusieve gemeenschap? Vraag stellen is ze beantwoorden. Inclusiviteit en diversiteit zijn twee jeukbegrippen waarvan ik eczema krijg ter vergoelijking van de slaafse onderwerping der autochtone bevolking aan de agressieve exoten die ons inmiddels overbevolkt Vlaanderen zienderogen komen ontvolken. De vreemdelingen noemen hun gastheren racisten. Desondanks doen ze er alles aan om tussen die racisten te komen wonen. Raar, maar waar. De invasie vanuit Afrika en Azië lukt enkel met de steun van multicultureel verdwaasde goedmenschen en andere elitaire nestbevuilers die rasbewustzijn als een politiek correcte doodzonde stigmatiseren onder het motto weg met ons vreemd volk eerst. Omdat feestelijkheden nu eenmaal hand in hand gaan met bevlagging, vlagt ook Vlaanderen op 11 juli. Er werd geopteerd voor een Vlaamse driekleurige dundoek. Omdat de bicolore leeuwenvlag door de volksverguizers 80 jaar na Wereldoorlog II nog altijd beschouwd wordt als een symbool van de collaboratie met de Duitse nationaal-socialisten onder leiding van de Oostenrijkse kunstschilder Hitler, u wellicht niet geheel onbekend. Maar mijn bezwaar tegen de vaankeuze van de Vlaamse overheid is eerder esthetisch en biologisch van aard dan wel ideologisch. Het gestileerd logo van de officiële Vlaamse leeuw doet eerder denken aan een gecastreerde poedel, een soort hondse Petra de Sutter, dan aan een koning der dieren. Een zwarte leeuw bestaat trouwens niet. De leeuwenvlag varieert van oker tot wit. Men kan dus stellen dat er bruine en blanke exemplaren bestaan, maar geen negerleeuwen, hoewel die roofdieren natuurlijk voorkomen bij de bamboelas. De leeuw kan men ook moeilijk zien als een metafoor voor de noeste Vlamingen, want dat luie beest slaapt zo'n 20 uur op 24 en daarbij is hij een lafaard zoals de Cowardly Lion, de bange leeuw uit The Wizard of Oz. Ten slotte laat hij het zware werk over aan zijn vrouwen, daar waar de Vlaamse man de reputatie heeft een trouwe sloef te zijn. Hoewel dat laatste met een hele lading zoutkorrels dient genomen te worden. Dan had men beter de Vlaamse vos als volkssymbool genomen. Deze inheemse kiekendief is een leperd die, net als onze rasgenoten die al eeuwen onder het juk van Romeinse, Latijnse en Germaanse bezetters zitten, alsnog overleven en van elke occasie die zich voordoet profiteren om de machthebbers op een sluwe wijze te couilloneren. De vos zeikt wel op zijn eigen staart, maar dat doet hij enkel om zijn spoorzoekers te
misleiden. Hierin lijkt hij op de Vlamingen die uit plat opportunisme het eigen nest bevuilen. De keuze voor Reinhard de Vos zou een aanpassing in de tekst van de Vlaamse leeuw vergen. De absurde frase "Zolang de leeuw kan klauwen, zolang hij tanden heeft", zou geschrapt moeten worden, want men klauwt niet met zijn tanden, maar met zijn nagels. En ze zullen hem niet temmen, de vierde Vlaamse leeuw, zou dan veranderd moeten worden in "Ze gaan dat beest niet kloten, de geslepen Vlaamse vos". Want de huidige tekst is naast de waarheid. De Vlaming wordt al 200 jaar door de haatstaat België gekloot. En laat dat leidzaam gebeuren. Daar dreigt de eerste tijd geen verandering in te komen, aangezien de N-VA van de Wever samenspant met de vooruiden van kindermaatje Konner om een Vlaams nationaal-socialistische fractie te vormen en alzo de macht te behouden, ondanks dat 1 miljoen kiezers een rechtsbeleid willen. Maar de democratie is in dit apeland ver te zoeken, want de particratie beheerst de politieke scène. Zoals de dichter Herman J. Klaes het stelde, voor wie het nog niet wist: de honden onder ons zijn opgestaan en nemen de macht in handen. Rest mij nog enkel jullie deze raad te geven: oefen je alvast in het blaffen. Ik sluit me hier volmondig bij aan en wens jullie desalniettemin een vrije dag in een hopelijk snel vrij Vlaanderen.